soos cricket dat ek jou mind slip. Marvin is stop, jou kop draai, but ek skop 'n gat in jou kop, dan het sy open-minded. Verniet geniet dit, hier sit soos 'n wise grip. Wise up, ek het jou binne in 'n tight grip. In spiele sien ek die illes wat hy fire spit. Unsigned hype number 1 times die sick. Ek weet sy wie dit sien dat niemand deny dit. Ja, my bro. Ek moet nou niemand zou staan, like, en ik voel me bro, persoonlijk. Nee bro, dat moet net onthou me bro. Dan soos hy wat mense verstaan nie my bro. Wat verstaan nie? Like en ek my bro, like ek kan nie love bly stry, my ma. Ek weet nie wat gaan met my ma nie, my ma voel nie altyd lekker nie. My pa bly my uitskeel, ek weet nie wat gaan net. Ek weet ek vra aan mekaar, ek vra, hoekom gebeur dit altyd met my bro? My personally my bro. Like en ek was hier gemaakt vir die nie my bro, ek is die persoon nie. Man, stergo my bro. Stergo, nee man. Ja, as jy die einde van die schooljaar en ek moet nog weer my rapport aan my mense mag gee. Nog een man, ga je dan gee wat doen? Ek moet dit man nog, ek moet dit man nog gee en ek hoop toch weer nog iets gebeur weer nie. Maar jy gaan maar nou my rapport gaan gee. Nog iets is wat nou? Nee, is alright. Hulle het my klaar gedry, hulle wil my uitsit met pa, maar ek weet nie wat moet ek maak nie, my boy. Ek probeer my beste vir my akademie, maar niks wil net uitwerk nie. Niks wil uitwerk nie, my bro. Ek kan niet meer nie, die prijs is te veel. Die prijs is te veel. Maar dat weet hoe hy maak nie, my bro. Maar ek gaan maar nou uit die huis toe. Rapport van my ma gee. En maar kyk wat hulle van my rasje. Is alright. Hou je bro. Hulle het my like oorlaai met hatred. Wil my betel na sy vir 8 mile gekyk het. For God's sake, laat inderdaad wys het. Ginne gaap in het zaak, bring het dan duidelik. Baie dankie, that's my number 1 favorite. Baie funky, bring het. Ja, wat jong. Was een wonderlijke dag hier buiten. Ja, wat mijn man is een wonderlijke dag. Nee jong. Zeg het nog eens een eetje. Je zou moet weg, ik wacht voor mijn kind een rapport vandaag gekregen. Zo, hij klonk. Nee jong. Ja, mijn kind gaan slagen die jaar, mijn kind gaan slagen. Wat? Slaag ik voor goed. Nee, mijn kind gaan slagen. Nee jong, nee jong. Als hij niet die jaar slaagt, als hij die 4e keer gaat, ach nee jong. Je los mijn klong. Dat is waar klong, hij gaat maar. Dat is mijn kind, dat is mijn kind. Nee man, nee. Hij moet hier aankomen. En hij draait bij, hij gaat echt om een dag wijs. Dat zal ik voor jou maar Waar wie? Omdat ik man kan jij. Ik zal jou wijs. Jij eet net met oor bij op, dat is dan man. Ja. En jij eet maar zo 350's. Ik vreet ja. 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 Ach, wie kom hij nou? Marah. Ya, mama. Ya, dong nih. Ja. Ai, toch mijn kind. Kijk Hallo, is mijn kind volgende jaar is er nog een jaar. Wat is er nog een jaar? Is er nog een jaar, ja? Ja, papa, ik heb mijn best proberen. Nee, ik is op paniek. Ik is hier op paniek. Ik bedrijf te lang, maar ik kan niet, ik probeer focus in die klas. Focus? Wat praat je van focus? Ja, jij was net zo dom op school. Nee, hij raast op mijn koffie. Hij is goed genoeg voor mij niet. Jongen, jij! Hij is echt daarvan niet. Als mij huis. Ik zeg, geef me een ei. Maar hey, jouw bek. Ik ben geholpen in die huis. Jongen, hij heeft je net gejaagd. Nee man, jij eet 350's. Dat is recht. Dat is meegejaagd, moest. Ja, waar jij? Ik wil die jongen dankjes hè. Ik leef nog. Ja, jij leeft maar jas niet meer lief. Voor wat? Maar wat is je? Voor wat? En dat is met belang. Maar pa, je draait me best. Zing die keer. Zing die keer. Voor met belang. Nou, klong nou. Oh, joh. Hier is ook iets in mijn leven, joh. Kan ik niet zwanger gaan. Ik weet
je wat aan die probeer letterlijk. The first name to pick up tonight is Tandy Way. Untuk maju supaya kamu ik maar mijn kopje op tel. En maar die wereld niet. Blijf go zo. Ja, wala. Ja. Nee, puta. Pas mi bata. Iya mga kan semua sih kamu suku water kan. Ada yang ini bala dong yang ada balik. Jangan sakit. Mama. Dari mana kuala siat. Mama ya kemana? Ini mah ada lumut mah. Tunggu. Jangan siap dah. Ano ba? Paunsan na. Keswangan. Keswangan van jou, dus jokken. Ze kan je kop wel wrijven. Ik weet die. Hoe gaat het smaken? Ik heb een plan. Kom eens zien. Dat is meestal zeker. Hoe kom je naar zeer zeker? Ayo. Meneer kop wrijven. Zij heeft mij zwanger gemaakt hoor. En ik die nog laatst met jou geslapen. Ons maken het ook nog zeer zeker. Ons kijk maar of dit gaat weer. Alles moet ik doen. Nee, hoe kom je naar zeer kan doen het maar. Ze weet het is zonde. Zij weet het. Ik kan niet gewoon maken. Je hebt die mensen die daar leren. Het maakt je zaakje. Ons gaat de plan moet maken. Of jij en mijn zinse vriendschap nou daaronder gaan leiden. Ik ga je niet om me. Wat is het plan? Loop je nou? Ja, wat? Nou, paunsan. Ya, wat? Permit sih ke masuk ke sini. Ah, weh, apa kau dan? Hah? Apa kau dan? Bukan aku tujuh orang man. Oh, weh. Au. Di mana kau ini? Nah, manik saat mana dia man? Saya belajar aplikasi dia komika. Apa kau dan? Ini bangka guys. Oka. Wat maak jij nou abri bangkar? Ik wou nee. Nou, ik wou nou alles ja, die school gaan nou. Die mensen. Die boeken wat ons geschreven. Dat gaat goed weggooien. Vervolgens ja, zit hij niet aan. De antwoord dan niet meer vragen. Loos, hij goed man, dat is een dreigen loop. Ik wou nou, gaat hij nou mijn boeken gedaan. Hij is nog eens beter hoor. Hoe gaat die andere kinderen nou schrijven als hij boeken weer aan? Don't know. I really don't know. Maar ja man. Hij goes on, nigga. Hij goes on. Hij blijft praten, lijkt die man wat. Zie hij oppas, hij eet zijn oppas in die paard en wat. Hij film kijk. Zij verstaan niet bro. Wat verstaan? Hij verstaan. Wat duidelijk voor mij. Zie je man niet? Hij goes on. On. Ja, but anyway, ons kan nog eens nou een draaistap. Maar hij zei, kom maar niet van klaar. Ik snap, hij komt af van Gebele zou je af mijn boek. Wat maak ik daarna zo? Je bent daar omgegaan. Heb jij omgegaan? Ik denk deze hamers. Is het? Maar nou is toch uit? Ik kan nog allemaal een draaistap. Kort daar bij Jimbo. Bij Jimbo. Als bij deze. Awee, als ik PlayStation ga spelen.
Ja, hoe gaat het nou maken? Ik moet naar je oma gaan, kasi malakas sa'yo sa ikan. Ik moet nu eens wachten tot de loop. Gewoon heel veel aan het Ako alo pala. Goedemiddag. Ik heb iets om op mijn hand dat ik eerder wil zeggen in de spijt belangrijk. Ons in de voorpraat. Ja. Hoe zit dat maar nou? Ja, dokter. Ik luister naar jou. Soos dan en ankel mos nou al weet, gaan ek 'n meisie nou al baie lank uit. Ja. Nou ek het net gekom om my neus te deel. Dat ek is swanger. Yo, dat kan niet meer zien. Waaruit dan? Ik is zwanger van hom. Nee, ja, joh. Hoe dan? Ja, al klaar 21 en geraakt 8. Hoe gaat jullie bij kind zoals werken? Hij moet maar nog gaan werken. Dus hij gaat zijn auto. Bestaan je nou? Hij moet maar nog gaan werken. Dan. Zo makkelijk is dat van ik kan niet die kind alleen goed maken. En het gaat ook ja, toch gaan voor abortie. Abortie? Stuur jij kan naar jammer toe? Nee, dokter. Nee, ja. Verstaan je wel niet? Maar ons moet maar nou dat met meisjes ook delen. Bah, je komt straks slecht nou. Ja, want ik kom nou. Nee, kom mee. Drie pala. Wat ligt er aan? Is er begrafenis hier binnen? Jong, kom man. Maar die praat van begrafenissen niet. Kom net aan worry wat gaat aan. Kom, ak kwijt hier achter jou. Jong, zo daar zo. Zat. Ik ga hier wel. Wat gewoon met pa? Jij smaakt nog. Jij kan ons goed maken. Ja. Bravo, joh, oh bokkie, wat gaat aan? Jong, alles moest aan die liefdesbezigheid. Ondanks 365 days goed te. Wat praat met pa nou? Je weet waarvan ik praat. Boepensie. Brava. Witte boepensie. Brava dit gebeuren. Brava. Meisje, ik is jammer om jou in te liggen. Maar ik is zwanger. Wat? Wat zegt ze me nou? Als het is zwanger? Dat kan niet wees. Jij. Dat kan niet. Jij, Boeta. Je mag wel laat zo wat. Staan hoor die. Moeder, wanneer de wees komt. Meisje, sta op. Meisje, als ik zo mee te spelen. Meisje. Ja, mijn kop. Yes. Waarom of het ding dat ik word, pa? Meisje, sê tegen Tommy, dit is die waarheid. Ik is zwanger en dit is jouw kind. Wat? Dit is jouw kind, meisje. Wat zei je nou? Je hebt me gehoord. Is het mijn kind? Dit is... Heb ik voor jou zwanger gemaakt? Waar heeft ze gedaan, meisje? Waar heeft ze gedaan? Heb ik voor jou zwanger gemaakt? Wacht. Meisje, het is heel rijk. Wacht. Meisje, kom eens maar dingen uit. Laat uit. mijn kop net strijd recht krijgen. Laat mijn kop net recht krijgen. Kan je me alsjeblieft spelen? Laat mijn kop recht krijgen. Je doet het alweer. Ga je ook van mij blameren voor jouw problemen? Dat is mijn probleem alleen, die meisje. En ik kan je nog voor jou willen regelen. Ja, ik ben mens. Je hebt me zwanger gemaakt. Meisje, wat anders moet ik doen? Zeg voor mij. Wat anders moet ik doen?
So jy gaan hom niks sê nie. Ek moes geweet het dinge gaan so uitdraai. Ek moes geweet het. Jy kan nog steeds nie van my blameer vir iets wat ons alle twee gedoen het. Maar jy maak like, dis my probleem alleen. Hoe anders moet ek wegsteek? My swangerskap wegsteek? Hoe nog moet hy Wie se kind anders moet dit wees, my sin? Dink jy dit van my is die regte wat jy van my dink? So ek is sleg. Sy het nog steeds die audacity om aan my te praat van of wonder wat my kind is. Sy weet mos wat sy doen. Kijk, nou kan sy nie praat want sy weet as die waarheid wat ek vir jou sê. Ek sê negatieve woorde nie. Jy is nog net, jy is die een wat al my probleme moet wegvat, maar sy plaas nog net nog druk meer op. Sy weet hoe voel het om aanhou elke dag op te staan. Dis altyd se probleem hier nie. Dis ons altyd se probleem. Ou op maak dis my probleem alleen. Dit bly my sin dat. Dinge draai net om my. Bly net stil. Hou jou mond van my af. Bly net stil dat ek my kop. Ek moet nooit die waarheid praat nie, my sin. Nooit moet ek die waarheid praat nie. Wanneer gaan sy na my luister as reg? Wanneer? Ek moes regtig waar geweet het. Gaan dit uit. Fyn, ek sal. Gaan dit uit. Hemelse Vader, geef my kracht. Here, wat is die plan met my leven? Ik kan niet meer. Ik kan niet zwaar krijgen op de school. Ik kan niet geboelie worden. Ik kan niet sukkel academisch. Ik kan niet mijn paas is te druk. Ik kan niet meer. Ik kan niet meer. Nu zit nog die op. Ik moet drastisch. Maar Hera, ik is gaan optreden. Ik moet mama sokjes richten waar we gaan optreden. One time, weer gaat zoeken. Ja, dat is wat ik moet doen. Om mij weer gaat zoeken. Fiona. Kijk hier, wat ik voor zie is. Ik weet dat ik die strijdverding ook samen gepraat heb. En ik weet dat wat ik voor zie het voor zie gemaakt. Maar ja, van de kind was dat ze pa ik is. Je gaat zorgen voor mijn kind. Gaat zorgen voor mijn kind. Ik zal een werk zoeken. En ik heb nog binnen gezet te praten met mezelf, te zeggen mezelf dat ik kan niet een ouder van mijn kind is. En ik kan niet groot worden. Mijn kind kan niet groot worden, dus ik groter word. Ik wil mijn kind een beter leven geven. Staan ze. Zo, mijn leven gaat ik veranderen. En jij gaat voor mijn kind zorgen. Ik weet niet, ik is bijleven voor jou en ik zal jou nooit in de steek laten. En ik hoop, niks komt tussen ons, because why? Zij is mijn eerste en dit is mijn laatste. En ik zie mezelf met iemand anders in. Zo, ik ga nou als ik hier opstaan, dan ga ik werk gaan zoeken. En dan ga ik voor ons doen, zijn kind. Ga ik de beste pa voor wees. Dat is het beloven, dat is het promise wat ik maak vandaag. Kom, geef me dat in. Jij mag wel alles maken. Maar lief jou. En vandaag, baby, als ik de meisje bij allemaal gedankt. Vaste vang, voel het lijkt, zij kan niet uitbad. Zij is een eiste, jouw smaal bewijst het. Trap die van de pressen af in face. Die al je pijn en struggles raakt, ze wijzen. En ik weet, ze gaat die alles kost claim het. Al die goed wat ze face braas tijdelijk. En nou moet, want daar is lach aan die einde. Ja, mooi ten die. Woi, away. Zit. Laat bang jij vandaag naar mij toe. Zij vrouw, wat brengt mij naar jou toe? Deze wat bekijkt ze met meisjes foto's? Ja,
Als hij oude foto's met me zijn dag gevat het. Oh, nou we staan. Maar anyway, laat me in toe brengen man. Kijk hier, bounce. My bro. Is een job man. Koos waai. Die love man, zien zij. Zij nog van mij gezegd. Ze zijn niet magen. En ik maar voor mijn kind zorgen man, zien zij. Voor mijn kind een goede oude geweest en zo zien zij. Zo, my bro, het is niet voor mij job ja. Het is maar Bob de Builder. Zij het altijd voor die mannen werken, zien zij. Kijk hier, ik heb een job voor jou, nee. Maar ja, dat is dangerous man. Dangerous brother. Dangerous. Dangerous is aan mijn tweede naam. Dangerous is aan mijn tweede naam. Zover ik weet is zijn tweede naam aan Kyle. Zij is Kyle is mijn tweede naam, maar hij is mijn derde naam. Zien ze? Hij is mijn derde naam. Dat is verkeerd. Anyway, die job, vertel me meer over die job man. Hoe komt die job aan zo dangerous? Ik is aan, must dat zijn dangerous himself. Vertel me meer over die job. Die job. Kijk hier, de week zo. Dus kom bij die ei. Hij geeft je een pakje. Ze mag nooit kijken wat in die pakje zit. Ze neemt hem naar brood toe. Ze kent niet brood zijn naam, maar ze vraagt naar zijn brood. Neem die pakje. Ze wil me ei geven. Dat is al wat ze moet doen. Krappen de ijzer goed, vatten de ijzer goed. Ze vragen de eiklomp vragen, nee, hoe niet afvallen. Nou. Brada. Bij ergens zeggen nooit. Mijn gazi, van mij voel het niet. Ik moet maar nou zieke man naar die werk vat, want ik geruststellig. Het zelf voor mij genoeg. Dollars in die zakken bang. Zo. Wat is die ijzernaam man? Die ijzernaam. Mr. Coke. Anyway, Mr. Coke. Ik heb daar gehoord van hem. Maar ik heb gehoord van hem zo. We kan het maar morgen. Kan het morgen tot daarbij omgaan. Ik weet niet wie gaat verhaal. We kan gaan tot daar maar. Die zien dan dat ik wil in de komen man. Maar ik ga niet tot daar. Kijk je. Hij had het even morgen. Kan dus gaan morgen tot daarbij Mr. Coke. Kom om ja. Maar niet te vol kom je. We gaan lekker laat liggen. Oké, nice weg. Als je niet joh. Ik ben op mijn recht gekregen. En vandaag waar ik mijn leven verander. Wacht, dat ik nog was. In van mijn recht gekregen. Ja. Stepping cause I'm always on my tippy toes. Brand new bitch, she like to fuck me up top. She suck me so good, I told her suck it, don't stop. I go by YBK, bitches know I like to rock. Back to back on the stage, I don't really give a fuck. Oh, shut the fuck up, cause you know I'm on my shit. Wake your whole crew, did it with my old stick. Blood everywhere, man, I can't imagine it. Blood on the floor, red bottom still legit. Dag gaat een goede dag wezen. Gang, now he a bitch nigga. I ain't playing with these niggas, bitch, I'm pulling triggers. I ain't playing with these bitches, killing all the niggas. That nigga from the dirt, that go say it's kept talk. Never had no money since birth, I was dead broke. I don't do no talking, bitch, I let the back talk. Step on my block, nigga, you go get the plank walk. Catch me on the block, gang, banging at the corner store. Looking for a dollar whole day for some fucking dough. Better chase the money, fuck a bitch. Ja, we gaan nog doen. Oh, kan je. Toch nog maar, die man slaapt vast, jong. The fuck is that with you? Ja, maar die man kan slapen, jong. Zeg, wat de fuck gaat die aan, man?
Bro, maar toen was dat niet nou. Was de kook toe gaan mee, bro? Dat was vroeg mee, bro. Als je een klokje wat kijkt, zijn. Was vroeg. Bro, ik moet hier veranderen, mijn bro. Ik moet die dolle inbrengen bij de huis. Ik is nu die broodwinner van mijn gezin en mijn huisgezin. Zo, maar veel klaar dat is kan gaan te daar bij Mr. Kook, mijn bro. Ja, kijk nog. Ja, die man maar lang, joh. Oh, ik word die bro nou. Is wij? En dat is wij. Yep. You can hear me stepping cause I'm always on my tippy toes. I keep it rolling with the shit. Young nigga by my lonely, I ain't know about all this shit. I feel my side, yeah. If I see you want me, I ain't sick. So I done took my seat and keep it going with my kids. I don't give a fuck, yeah. Look, beat somebody in the street. From out the side, we fucked up doing all this type of shit. Bitch, you ain't stop, yeah. Oh, Luigi. Wat dan? Dan wat daar de Gabby. De Gabby? Maar niet de Gabby niet. Wat maakt je bij mij laag, mijn bro? Bij bro, man. Ik heb een keer gepraat bij andere bro. Ik ga nou komen, als die aangaan, ga je de supermarkt te koken. Dan gaan we weer kunnen. Zal ik je houden? Weer jongens. Kom wat bang voor jou is zo. Bro, ik zoek gewoon. Zij heeft nu poespraatje, man. Ik zoek voor mijn stuk kook, jongens. Kom, wie zei je dat, man? Ik zoek voor mijn stuk kook, mijn bro. Ik wil even jullie wat tekenen. Ik moet net iets vinden, ik wil zeggen. Ja, zeker. Kom, lijn. Membaca lah, termasuk lah, kan dia ankam kah, termasuk Safran sama anska berbeza kan ankam kah, semua masuk om, masuk kau baju kamakam kai bana, full map lagi nama beliau, masuk kau lagi nama bo, sudah Safran sama anska. Mr. Kook, ik zoek een weer, Mr. Kook. Wie vind je ongeluk goed die goed? Ik wil bij een ander man. Zijn naam is Bounce. Wie? Om zo'n brengt tot die bij mij laat ik kan hoor wie zij. Is je kind van Mr. Kook? Kijk je. Wat jij nu voor mij moet doen, kijk je. Wat heb ik jou gedaan? Je gaat voor 2 zakken gaan, wat je in je mond doet. Zo die mensen zijn Mr. Kook. En dat is een pimp. Dat spat ik een kop dadelijk, wat zei? Ze moet doen wat ik wil zien. Wat zei? Ze moet doen wat ik wil zien. 2 broers was, nee. Dat goed bij jou gaat vat. Ja, Mr. Kook. Ja, nou. Maar ze moet doen wat ik wil zien. Wat zei? Ja, Mr. Kook. Ze moet nu je goed te doen, nee. Anders dan gaat je freak, man. Ja, Mr. Kook. Ze kan maar maats, man. Sikon, kemaklay ya, voor je kop spat. Maats is een lang maat, man, maats. Waar zijn we van gestaan? Ja, mijn broer trok hem heel te doen in het zien jij toch? Joke is een Mr. Kook, man. Wat kan ik maar van Mr. Kook zien, die bannen? Salut zelfs, maat. Wat zijn capaciteit? Mr. Kook. Salut ya Blueface. Ja, lijkt je man gasten, Mr. Kook. Laat je een trap. Salut ya, Mr. Kook. Wat zijn Frans stappen? Als je Mr. Kook. Salut. Wat is voor die job, Mr. Kook? Kijk je, man. Dus blij zijn ze hier, man. Ik heb een lekker werk van jou, man. Kijk je. Ja, je ziet ze aan. Ja, Mr. Kook. Kijk je. Ja, laat ik opstaan, broer, man. Wacht, bossie, wacht. Dit zijn Frans, stik dat aan.
Isso daí, daqui, mas tá com. Entra no cassino. Aui. Te? Right man. Ja, Mr. Cook. Wie, kijk je. Je gaat nog op je hoofd. Hier kijk je niet. Dat is toe je recht. Weet je, Mr. Cook? Nou, gaan we toe je buiten. Wie, wat zo. Kijk je. Ja, de broers. Dat zijn we goed. Vorig jaar, zien zij. Ja, Mr. Cook. Ze willen weg, maar goed. Anders dan gaat hij frik. Wat zij? Ja, Mr. Cook. Kom op, zij. Wie, kom, dalen. Kom. Waarom moet ik die jongens krijgen, Mr. Cook? Zij gaan niet lekker, heel staan is dat. Ik weet niet waar alles is, Mr. Cook. Kijk je. Doe net wat ik jou zei, man. Hoe kom je dan aan het zien? Geef mij die location, Mr. Cook. Ik kan niet. Ja, laat je nou zien. Je broer gaat je bezit zang is krijgen, zien zij. Hij zit daar, zo zien zij. En de broer staat naar die vankel. Ze hebben mooi kijk wat zij. Ja, Mr. Cook. Ze hebben niet veel mooi goed zien wat zij. uit de boete. Ja, Mr. Cook. Right. Maak zoals je ook gezegd hebt. Right daar. Dank u, Mr. Cook. Weer. Lijn met voer, kom op, zij. Maats. Kom man, dit stoot niet. Zij, ik ben goed, zij. Dat zit weer goed. Goed man, wie jullie kennen is zo, zij. Maar klaar, dat is dit lobby. Klaar man. Maar nou mijn broer heeft gestaan, dus moet je zo mij waarom. Ang kabutado, maar die stoot tijd. Lijn. You know, only money that I want. Nou als ze wat tip met die broerschap wit met een wit is. Of ons schiet eruit met een rit. Zet zaag om je nek, laat het lid net skits up. Dan blok je simul als je Tetris. Only money that I want. I'm not here for no lectures. In die bannen wat ik ken. They didn't told me all the lectures. Put al gesluit in een cool up. I don't mean woman when I see a new lot. Ik heb de club en is full up. Als er wel beef zal de hang sek kloeklak. Bjell ik van melk voor kong. Bjell even kwestie doe bjell die don. Bjell even Nicky gaat zitten bij ons. Als die donnen gedraad is, dan zullen ze komen. Bjell ik van melk voor kong. Bjell even kwestie doe bjell die don. Bjell even Nicky gaat zitten bij ons. Als die donnen gedraad is, dan zullen ze komen. Only money that I want. Nice het is beef als ik step up. Aan een nieuw plek en dan vat ik je ket. Dan doe deal met de gat maar meer voor backup. I was just now in the chassis with doelen en reason. Allemaal mijn dogs en strip up. Allemaal mijn dogs move wittig. Allemaal mijn dogs van die pound move richtig. Allemaal lust vol van die dogs wat step up. Dogs lust vol van die codes wat te strip up. Only money that I want. Bjell ik van melk voor kong. Bjell even kwestie doe bjell die don. Bjell even Nicky gaat zitten bij ons. Als die donnen gedraad is, dan zullen ze komen. Bjell ik van melk voor kong. Bjell even kwestie doe bjell die don. Ik ben goed klaar voor die level, Mr. Cook. Ik. Zo praten man, mos. Away, nu staan we vast. Nou, die gaat ik los. Away, zo. Werken maar ze kunt. Ze moet high five broek ja, heb ik laatst, heb ik draai. Ja, mijn broek ook. Away, achterna zo vier klaar bro. Dank je voor die job, Mr. Cook. Bro, je kan mijn maats. Doe me weken. Bro. Nee, hij is een kwijt broer van mij, man. Hij is een kwijt, like die kan nog vertrouwen. Away. I've been shining, trying to get paid. You've been trying to throw shade on a youngin'. I've been out here shining, trying to get paid. You've been trying to throw shade on a youngin'. This is Cops, that's revenge. Nickname Yachty. Tell him who the boss be. Send him the location. Motherfucker, come to my casa. I've been shining, trying to get paid. You've been trying to throw shade on a youngin'. I've been out here shining, trying to get paid. You've been trying to throw shade on a youngin'. This is Cops, that's revenge. Nickname Yachty. Tell him who the boss be. Send him the location. Motherfucker, come to my casa. If you praying for my downfall, keep praying. I can be in the suburbs or where the G's stay. Because I told you I adapt to my surroundings. I'm the underground king, astounding, so crown him. Raised with the wolves at the full moon howling. High school outings, I wasn't allowed in. Always been an underdog, but look what I invented. They
trying to prevent it. My competitors are threatened. I guess I should feel honored, my reputation is solid. Stopping is not the option, they'll just find a way to block it. I speak for the civilians surviving off the minimum. Pirates like the Caribbean, Jack you at the pavilion. Featuring or solo, my tongue execute the verse. So why you treat me like I'm the scum of the universe? Cause I'm just being honest and the truth usually hurts. I think you just upset because I do this and it works. You ridicule my rap and all the bad things I did. Experiments gone wrong, I'm cops, that's guinea pig. But you misunderstood it from my lyrics to... Man, laat ik een beetje kijk, man. Ik zeg ja, kijk, die man zo aan elkaar. Net die dolly wel, hè. Ja, ik zie dat me sukkel, joh. Oh, nou, het is genoeg, die. Ik ga zoeken niet te zien, nou. Want die jaar gaat het niet. Hey man, wat is die jaar? Hij wil daar niet te kopen. Ja, die zijn lijten van mij, jong. Yo, laat ook ik. Yo, waar ik dan zo dan, jong. Waarom laat ik ook zien, is yo, lijkt mij laat die stil van mij gehaald, jong. Waarom? Laat ik ook zien, wat. Yo, nou, hij is gehaald weg, man. Nou, hij is gehaald weg. Hoi, Blueface, kom, hier, bro. Hoi, Blueface, kom, hier, bro. Dus kijk, wat is nu bro, is rest, zo daar zo. Sinds hij meisen leidt, hij is roofie ingebijt daar. Kijk je, bro, met de plan, bro. Hij, bro, hij maakt, nee. Hij steelt me gehaal, me, bro. Mijn koffie is hier. Is niet 100 rand in, bro. Kijk je, met de plan wat ons daar laat zien, zei. Ik ga hij bounce, bro, bij jou. Hij, bro, wie wangen uitzien, zei. Hij, bro, me lang al gezegd, hij is ook een dranken, zien, zei. Ik heb al gewonnen, waar is mijn gehaal, zien, zei, bro. Hij lijkt die kruid op onze poeskop. Nee, dat wil ik horen, bro, man. Kijk je, waarom? Hij noemt me wat ik vroeger spangen. Hij nog wel eerst aan noemen hem te kan wijzen, bro. Ik ga hij, bro, redelijk bel zien, zei. Hij bounce, bro. Gaat hem een lekker kroon bij te zien, zei. Maar hij wil wangen uitzien, zei, bro. Away, bro. Hij maakt hem met mij. Away. Je moet ook graag een bounce op je link krijgen. Away, mijn leidje. Dat is een leidje van mij. Daar laat hij wat ik je gezegd. Away. Salut. Salut kay Nay. Salut kami bro. Why ano no me may mo man? Blueface wala kino man. Yes, yes bro. I like it. I may say like you to skin pa Mr. Cody man. Ek wil eens met no mo op dan mo man. Kinse. Sige ya me bro. Je kan nou aan me bro. Nee, salut allemaal voor ja. Maar die kijk mij man. Je weet dan dat ze lekker dolly uit met je voetbal zag je. Maar dat lijkt frek man. Straight thing. Kas nou aso. Pela bro. Chico. Wala di mana double man. Adi nama aangaan straight. Rijlijn. Ook aan het delen hè. Hij viel zo die crew no. Om Franse manschappen. Dus double nog aan Franse manschappen hè. Het is double. Maar wat hij bounce lijkt die bij man. Hallo. Hoi Bones. Die kemo zei. Mason lijkt er nog. Mason. Salut aan me bro. Waar hij wil man. Ik wil luisteren waar kan ik hem krijgen man. Kijk maar, ik ga voor waar hij gaat wezen man, waar ga ik krijgen? Nou ik zou het wel toch hier mee bro man. Oh wee, kijk hier, ik ga de auto hebben hoor nee. Dat komt bouwen. Komt morgen aan. Kan ons dansen van, dan kan je nog maar krijgen. Dat is me beloven mee bro, die maakt me niks. Nou ik zou zoveel protectie mee bro man. Ik is betrokken aan, ik zie met niks al. Oh wie is soort mee bro. Oh wee.
per ruimte. Daai skielik so skrikend laat ek jou mind slip. Why my son? My son! Why my son stick uit? Hoi, as jy mense laat jy nou kry, as jy instep push so na straightlyn. Ja, ek dink hy kan speel met die man se gewone hom, lyk sy nou maar. So ja. Ja, ek dink hy kan push van uit. O, maar daai jongen so kan nie vir. Hoi. Wat sê jy man so? Hoi, as jy push nou besig. Crazy. Fuck me nou. Nou was het juvenile, move ik met Owens. Als ik het point kan, moet zeker gemodify. Paas je kop zo satellite, die tel me op. Ik zeg boeta, ik fuck me nou. Ja, ko weekend zeg boe op een plane. Aan mijn tickets in doos, gaat op me nou. Nice wat hij vraagt, mijn broer, kan je ze blij in een beef. Ik zeg jaren met broer, de ip. En toen raak ik een mis, dat hij zegt, wat happened. Don't you know I'm no good for you? I've learned to lose, you can't afford